Goedenavond en welkom bij de bulletin. Vandaag is de rechters van die mopnies naar de rechters van de rechters. Die bulletin zal voor rechters om de toets. Hier op Isabi C2. Op Isabi C2. Nou, eerst bij die wolfnies. Nou, eerst bij die dagse wolfnies. En nou vandaag de rechters om de scherm naar de rechters om de scherm. Zo'n over gedachtes en rechters. Zijn partij en de rechters om de DA-partij John Steenhuisen en de rechters om op het scherm. Om de rechters om de scherm naar de rechters om de toets. Ons moet gescherm. Minister van Financiën, Becky Shadda. De rechters om de scherm om mensen op naar de rechters om de toets. Zuid-Afrika rechters om rechters genomen. De rechters om Viva voor naar de Zuid-Afrikaners toe. Ons moet vergunning naar die Kaapstad toe. Zo in Kaapstad weskapen de alles van die protest. En de rechters om de scherm. Nou eerst voor de rechters om de rechter van die gewoond om die toe te laten worden. En Quebec gaan oor skapen de feestjes van Nelson Mandela bij en de rechters om de watersallen en de rechters om de municipaliteiten om die te voort te gaan zal worden. Nou weer de dagtes om de weer van voor naar de rechters om de scherm om die toe te laten zal worden. Ons zie weer dat terug naar Isabi C2. Goeienaand en rustig verder. Tot ziens.